Welkom in Marta's atelier. Vandaag heb ik het over ronde voorwerpen en hoe je deze nu kan schilderen. Hoe je de illusie kunt wekken van een rond voorwerp op een plat vlak. Wat zie je nu op deze foto, wat ik een tijd geleden nam? De lichtbron zit hier links, waardoor de linkerzijde volledig in het licht komt te zitten en de rechterzijde volledig in schaduw. Je krijgt dus hier bij letter B een grens. De lichtkant is natuurlijk het lichtst daar waar de lichtbron direct op schijnt. Maar aangezien dit een rond voorwerp betreft, wordt het licht altijd maar een klein beetje donkerder en donkerder, tot hier aan de grens, waar de vaas volledig wegdraait van het licht. Hier krijg je halftonen. Dus je krijgt van een heel lichte tonale, of je krijgt een heel lichte tonale waarde die steeds donkerder wordt. De schaduwkant zit natuurlijk volledig in schaduw, maar licht reflecteert. Dit wil zeggen, ik heb hier een wit blad papier geplaatst, zodanig dat ik inderdaad een reflectie kreeg hier in de vaas. Normaal gezien zou dit hier volledige schaduw moeten zijn, een diepe schaduw, maar aangezien licht reflecteert, krijg je ook een variatie in de schaduwkant. Het is ook zo dat het licht hier in de schaduwkant nooit lichter kan zijn dan het donkerste licht in je lichtkant. Ondertussen heb ik hier verschillende tonale waarden gemengd. Dus om dit te gaan opbrengen op het oppervlak van de vaas en om een ronding te verkrijgen, dus van licht naar donker, en hier voor de reflectie, want we zien een ronding omdat er verschillende tonale waarden te zien zijn op het oppervlak van deze vaas. Dus we krijgen of we creëren een illusie van ronding door verschillende tonale waarden te zetten op een voorwerp. Dus dit is hier een stuk van de vaas. Dus ongeveer hier begon de schaduw. En dan had je hier een reflectie van rechts. Dus je kan dat dan in elkaar gaan werken natuurlijk. En dan heb je de lichtkant. Dus hier was het lichtste licht natuurlijk, waar de lichtbron direct op het voorwerp scheen.
Dan heb je hier een ietsje donkerder stuk. En dan heb je hier nog een ietsje donkerder. Tot je dus aan de grens komt van de schaduw. En dan kan je dit in elkaar gaan werken. Op die manier. En je kan dit doen door de randen heel zacht te zetten. Je kan ze ook wat meer gaan accentueren als je wil. Dus en hierdoor krijg je uiteindelijk een ronding. Als ik hier nu nog wat lichter kleur opzet. Dus op die manier krijg je de ronding. Hier ga ik ook nog een lichtere toon opbrengen. Maar niet zo licht als in de lichtkant. En dus op die manier krijg je een mooie ronding op je voorwerp. Dus stel dat dit hier nu om een potje gaat. We gaan eens zien. Dan krijg ik hier natuurlijk schaduw. En aan de andere kant heb ik licht. Ja. Dus je ziet, het begint stilaan op een rond voorwerp te lijken. En dan kan je eventueel nog ergens een reflectie geven hier op het boordje van het voorwerp. Dus op die manier ga je iets gaan rondzetten op je doek. Ziezo, dit was dus een kleine uitleg over het schilderen van een rond voorwerp. Hopelijk kan je het toepassen in je eigen werk. En tot in een volgende video. Dag!